Al met al worden 19 tapsteken van het Fries Museum restaureren. Van de week waard de tweede lichting ophellen. Jeder wie al oren steken voortbracht. Nou worden de 4 schilderijen en ook een Santje de Usk kunstkabinet naar Maastricht gebracht. Een hele operatie, maar het is dan ook voor de openingstentoonstelling Takom hier. En dan willen ze grut uitpakken. De steken moeten dan goed voor het voortjeugd komen. Het zijn niet altijd de meest beschadigde schilderijen. We hebben ook gekeken dat we natuurlijk de dingen willen laten zien die in de tentoonstelling het meest tot hun recht moeten laten komen. Als je dan gaat kijken en zegt van ja, zo kunnen we dat niet laten zien aan het publiek. Ze moeten weer stralen. Maastricht heeft een heel groot restauratieatelier. En samen met de Wassenberg Clarijs Fontijn Stichting en een eigen bijdrage is het gelukt om een grote groep van 19 schilderijen in deze kast in 1 keer te laten restaureren. En dat kan alleen in zo'n groot atelier als Maastricht. De tentoonstelling gaat over de rijkdom van Friesland in de Gouden Eeuw. Daar valt nog genoeg hoe te litten. De Gouden Eeuw in Friesland is een hele interessante periode, de 17e eeuw, omdat Friesland zo ontzettend rijk was. En wat wij willen laten zien is natuurlijk een topstukken tentoonstelling, maar ook dat Friesland in die tijd eigenlijk één old boys network was, zou je kunnen zeggen. Dus de elite, ontzettend rijk, speelde elkaar de bal toe, deed dingen voor elkaar, diensten, wederdiensten. En die manier van werken, dat willen we laten zien op die tentoonstelling. En we hebben dus objecten gekozen, schilderijen, kasten, die niet alleen heel erg mooi zijn, maar ook dit verhaal vertellen.